Dit is een unboxing video. Voorheen grote doos, knopdoos, grote doos. Dus 2 grote dozen en 1 knopdoos en 1 megadoos. Oké. Ik ga kijken wat ik in een megadoos kan krijgen. Ik kan... Oh, sterrenkracht. Oké. Legendary knokker. Heel minder. Mythische knokker. Epische knokker ook. En dat was het. Oké, dit is een unboxing video, dus ik moet hem openen. 1. Je moet ook kijken hoeveel kans er is om iets in een grootje te krijgen. Hetzelfde. Oké, 1, 2, 3. Niks. Oké. Knokdoos. Oké, niks. Grootdoos. Niks. Oké, megadoos. Ik denk sterrenkracht. Alsjeblieft sterrenkracht. 1, 2, 3. Ik wil geen Edgar sterrenkracht. Wat stom. Ah, nu heb ik een stomme Edgar sterrenkracht. Dat was het minder. En dat was het voor deze video.